Veel succes. Dank u wel, dank u wel. Succes met verdwalen. Dank u wel, dank u wel. En maak er een mooie dag van. Volg je hart. De Beden-Pauweltocht waard voor de 5e keer in Boetenpost kuieren. De deelnemers konden kiezen uit 3, 4, 10 of 15 kilometer. En konden de minder valide meesten meedoen met de 5 kilometer. De deelnemers hebben één ding meer met elkaar. Nou, het zijn al je scouts, al je jonge benen. De jongste binnen een jaar 5, 6 die mij rennen. Maar daar rennen ik mensen mee die al 30, 40 binnen. Dus het binnen alle soorten mensen. Er rennen net alleen nog Friese scouts mee onder de tocht. Er komen ik een paar groepen uit Urk, of van Urk mag ik eigenlijk zeggen. En ik uit Noord-Holland. En er komt zelfs een groep uit Denemarken bij. Er doen ongeveer 1100 mensen mee en om dat in goede banen te leiden, binnen er zo'n 100 vrijwilligers die hadden inzet onder dit evenement. Een goede groep, we hebben dit vaker gedaan, elke 4 dus we weten precies wat je doen moet. We hebben een goed draaiboek, we hebben een prachtige startfilm en ja, het gaat als rolletjes, Joert. Hoeveel kilometer ga je hem doen? 10 kilometer, als we net verkeerd rennen. 10 kilometer. En had je het wel vaker gedaan? Ja. Nou, niet 10 kilometer, maar wel volgens mij 3 of 5. Dus het moet wel goed komen. Ja. Scouting is misschien net het eerste dat je ontdenken, maar neven Sportstra is het grif populair onder de jongeren. Wij hebben al jaren een wachtlijst hier in Boetenpost. We kunnen eigenlijk net meer mensen beroepen, dus maar af en toe zit er dan weer bij op de wachtlijst. Het is echt heel populair. Het is echt leuk voor de band om er al mooi te doen. Zou je met oren jongeren en ik omrieden om op scouting te gaan? Ja, zeker. Ik doe het al 4 of zo en ik vind het echt prachtig. En of hij het spietig vindt dat hij zelfs net mij erin kan? Ik vind het zeker jammer dat ik net de 15 kilometer doe, maar het is ook heel leuk om hier te wezen.